Begin 2020 maakten we onze eerste Carrec Special Project video's. En daarna is er heel veel gebeurd. Heel veel leuke dingen hebben wij mogen doen aan de auto's van onze klanten. En vandaag hebben we een eerste merkspecial met de Special Projects. Namelijk over 2 minis van onze klanten die zij aan ons hebben toevertrouwd om er nog betere en vooral ook leukere auto's van te maken. Gepersonaliseerd naar de wensen van de klant. We starten met de Cooper S John Cooper Works. Eigenlijk de allerdikste versie die er van de Mini te koop is. Maar zelfs dik kan nog dikker of leuker. De eigenaar van deze auto, die kenden wij al en hij ons. En vroeg ons wat er mogelijk is om dit specifieke exemplaar nog leuker te maken. Voordat we een aanbieding doen, gaan we in gesprek om in kaart te brengen wat de wensen zijn. Sommige mensen willen meer vermogen, hebben specifieke wensen over het onderstel, geluid of andere mogelijkheden om de auto te personaliseren. En de eigenaar van dit exemplaar wilde op zich niets al te opzichtigs, maar wel wat meer performance. Een beetje OEM plus, zeg maar. En een van zijn specifieke wensen was dat de auto niet te laag mocht worden, maar hij had wel zin in een goed onderstel. Nou, daar hebben we wat op gevonden. We hebben de auto voorzien van een KW variant 3 onderstel. Een zogenaamde schroefset. In hoogte en hardheid instelbaar. Maar in de meeste gevallen is zo'n set altijd een verlagingsset. Weliswaar met instelbare rijhoogte, maar alle auto's gaan er een stukje van omlaag. En dat wilde de eigenaar van deze auto nou juist niet. Gelukkig zijn de specificaties van de meeste van dat soort schroefsets gebaseerd op de originele rijhoogte van de auto met een origineel onderstel. Maar een John Cooper Works of een normale Mini Cooper is altijd al lager dan een standaard Mini, zoals de One. En daar zijn de specificaties op gebaseerd. Dus na wat meten en controleren bleek dat met de KW-set afgesteld in zijn hoogst mogelijke, technisch mogelijke stand, dus binnen de specificaties van KW, de auto maximaal een centimeter omlaag zou gaan. En eerlijk gezegd is er niemand die dat erg vindt. Zo ook de eigenaar van deze auto niet. Plaatsen van het onderstel was de eerste aanpassing van 1 van 3 in de eerste aanpassingsronde. Want ja, er zijn er meer geweest. En de kenners hebben het misschien al gezien. Hier is ook iets aan de hand. Er is namelijk een carbon hoedscoop gemonteerd. Deze hoedscoop, die als inlaat voor koude lucht van de motor dient, is bij een standaard Cooper, Cooper S of John Cooper Works niet geopend. Het ding zit er wel, maar er is geen opening en hij wordt dus in de praktijk niet gebruikt. Dat is heel erg raar en een kans om te upgraden. En als je dat dan toch doet, dan kun je het beste meteen iets heel moois monteren. Daarom is er gekozen voor een Eventuri inlaatsysteem met carbon hoedscoop. En ook onder de motorkap verandert er dan een en ander. Dus daar gaan we even kijken. Standaard haalt deze motor zijn schone lucht achter de grill boven de radiateur vandaan. Met gebruik van de Eventuri zijn daar 2 extra gaten bijgekomen. Namelijk de lucht die door de hoedscoop aangezogen kan worden. Dat geheel komt samen in dit verzamelstuk, loopt naar het speciaal door Eventuri ontwikkelde luchtfilter, door een nieuwe behuizing voor de luchtmassameter en dan naar de turbo toe. Tot aan de turbo zijn hiermee alle restricties weggenomen. Of eigenlijk is het inlaatsysteem tot aan de turbo geoptimaliseerd. Niet alleen levert dat meer vermogen op en een turbo die eerder en makkelijker tot leven komt.
Het geluid is ook een hele goede reden om zo'n aanpassing te doen. Want aanzuiggeluid van een verbrandingsmotor is heel bevredigend. Het klinkt gewoon lekker. En bovendien alleen aanwezig als je vermogen vraagt. Dus bij normaal rijden merk je hier eigenlijk niets van. Maar zodra je meer dan een beetje of zelfs heel veel gas gaat geven, gaat de motor je daarvoor belonen met een zeer bevredigend geluid. Na de eerste ronde van aanpassingen had de eigenaar van de Mini de smaak aardig te pakken en ging het al gauw over een verdere toename van het vermogen. En voor een benzinemotor met een turbo is het belangrijk om de lucht die van de turbo af de motor ingeblazen wordt zo koel mogelijk te krijgen. Daar is de intercooler verantwoordelijk voor. En om dat proces nog verder te optimaliseren hebben we een Wagner Competition intercooler gemonteerd in plaats van de originele. En het mooie daarvan is, als je snel kijkt zie je er helemaal niets van. Alleen de kenner kan zien dat hij erin zit. Hiermee was het hele inlaadtraject klaargemaakt voor de laatste stap. De laatste aanpassing van de eerste ronde, die heb ik hier in mijn handen. Dat was namelijk vervangen van het stuur voor een met Alcantara bekleed exemplaar, inclusief carbon inleg. Daar kijk je de hele tijd naar als je in zo'n auto rijdt en je hebt hem constant vast. Dus dat vind ik persoonlijk ook een zeer mooie upgrade waar je elke keer dat je rijdt plezier van hebt. De laatste stap van de aanpassingsronde, we hinterden net al naar, dat was natuurlijk vergroten van het vermogen. De motor in deze John Cooper Works is een zeer potente 2 liter 16 klepper direct ingespoten benzine turbomotor die in standaard trim maar 230 pk levert. Zonder ondersteunende aanpassingen kunnen we dat binnen alle veilige marges al verhogen naar 300 pk. In dit geval zijn er dan ook nog een performance intercooler en inlaatsysteem aanwezig. Wat die precies levert, dat weten we niet, maar het is minstens 300 pk. En dat maakt van deze auto een hele leuke kleine pretraket. De standaard remmen van de John Cooper Works die zijn behoorlijk goed. Daar hoef je dus niets aan te doen als je het vermogen zo vergroot. De banden die waren in het geval van deze auto niet zo heel fris meer. Dus bij de laatste aanpassingsronde is er naast de tuning ook een set nieuwe Michelin Pilot Sport 4 banden ondergegaan. En dan hoor ik je denken, waarom de Pilot Sport 4? Nou, dat was ook niet onze eerste keus. Er is immers al een Pilot Sport 5 en dat is de betere opvolger van de Pilot Sport 4. Maar dan moet je daar wel aan kunnen komen. En de afgelopen pakweg 6 maanden is in de maatbanden die onder deze Mini zit niet aan de Pilot Sport 5 te komen. En as we speak is er ook geen nieuwe productie van die band gepland. Zodoende hebben we de Pilot Sport 4 gemonteerd, wat ook een uitstekende band is. Inmiddels is de motor warm en krijgen we wat ruimte, dus nu is het tijd om even te gaan genieten. Zo, wat een heerlijk rondje buitenspelen met de Mini was dat. We rijden nu even door de bebouwde kom. En dat is een van de plekken waarom mensen bang zijn om hun auto te verlagen. De eigenaar van dit specifieke exemplaar had daar niet eens echt angst over. Hij wilde vooral dat het er allemaal een beetje origineel uit bleef zien. Maar terecht zijn mensen soms huiverig voor de hoge drempels die je tegen kunt komen in de bebouwde kom, gecombineerd met een verlagingsset. En dat komt doordat de meeste mensen slechte ervaringen hebben met verlaagde auto's.
En dat komt dan weer doordat het vaak verkeerd gedaan wordt. De meeste verlagingen vinden namelijk plaats met enkel verlagingssferen met gebruik van originele, al dan niet versleten schokdempers. En verlagingssferen en originele dempers gaan in principe helemaal niet samen. Want dempers en veren zijn een paardje, dat is een huwelijk. Die horen bij elkaar, daar moet je niet in mixen. Maar als je ze dan ook nog op gebruikte of zelfs versleten schokdempers zet, dan krijg je er een hele onprettige auto van, die ook bij het minste of geringste de straat raakt. Maar een goed verlaagde auto waarbij schokdemper en veren op elkaar afgestemd zijn, daarmee kun je prima over 99% van de drempels die wij in dit land hebben. En mocht dan toch die 1% net bij jou voor de deur liggen, dan kan je natuurlijk ook gewoon iets rustiger aan doen. Het proefritje met deze auto zit er bijna en helaas op. Maar gelukkig wacht er nog een hele leuke mini op ons. Nu is het tijd om de zwarte Cooper Clubman S onder de loep te nemen. Of is het Clubman Cooper S? Ik heb het even opgezocht. Het is een mini Clubman Cooper S. Zeg maar het grote broertje van de leuke versie. Eigenlijk een beetje het brave broertje ook. Het verhaal van deze auto begon iets anders. De eigenaar was nog geen klant van ons en kwam binnen voor een klokje rondkeuring. Hij heeft de auto, of had de auto, nog niet zo heel lang in bezit en twijfelde een beetje aan de staat ervan. Het ding is van maart 2018 en had destijds 82.000 kilometer gelopen. En uit die keuring, ja, daar kwamen best wel wat puntjes. Zo kraakte die in de voortrein bij het verdraaien van het stuur. Dat kwam door een defect toplager. Dat hoorde je ook bij het nemen van drempels. Het stuur stond scheef bij rechtuit rijden, omdat de uitleiding niet klopte. Aan de achterzijde van de auto waren de bumpstops al helemaal versleten. De remmen achter liepen aan, de remmen rondom waren versleten. En er waren 2 remslangen niet op de juiste manier gemonteerd. Eigenlijk wat normale slijtage gecombineerd met wat dingen die voor leeftijd en kilometerstand, nou ja, wat gek of aan de vroege kant waren. Op basis van dat lijstje en de wensen van de eigenaar hebben we een plannetje van aanpak gemaakt. Want de onderhoudszaken die niet in orde waren, die moesten sowieso opgelost worden. En als je dan toch aan de slag gaat en je bent al bezig, waarom dan niet meteen upgraden? Voor het vervangen van de toplagers en de bumpstops moeten de schokdempers in hun geheel gedemonteerd worden. En als je ooit een auto gehad hebt met een heel goed onderstel, dan wil je eigenlijk niet anders meer. Zo was het ook voor de eigenaar van deze Mini. Dus samen met nieuwe bumpstops en toplagers is er een KW variant 3 onderstel gemonteerd. En die versleten remmen, die hebben we vervangen voor nieuwe, originele, of althans gelijk aan originele exemplaren van Brembo. De achterremklauwen die bleven al een beetje hangen. Dat is een gekende kwaal van de Mini en daar moest dus revisiewerk plaatsvinden. In plaats van de bestaande klauwen alleen te reviseren of een andere gereviseerde klauw te monteren, is ervoor gekozen om alle 4 de remklauwen te reviseren en dan ook meteen te zandstralen en 3 laagjes te poedercoaten in een bijzondere kleur rood. Omdat we met het demonteren van de remklauwen de remslangen toch al aan één kant los hadden en het remsysteem daarom ook opnieuw ontlucht moet worden, hebben we ook meteen een set Goodrich staal omvlochten remslangen gemonteerd voor wat extra pedaalgevoel. Nu zul je misschien denken, na al die aanpassingen is er natuurlijk niets meer te wensen over. Nou, dat was niet helemaal het geval, want naast de onderhoudszaken die niet in orde waren en nu wel, was de uiterlijke staat van deze auto eigenlijk heel erg slecht.
Hij is 5 jaar lang duidelijk niet met de hand gewassen of op wat voor manier dan ook exterieur verzorgd. Om dat weer enigszins te herstellen en ook te zorgen dat hij mooi blijft, hebben we de auto in 2 stappen gepolijst en in een glascoating gezet. En nu is het tijd om ook hier even mee te gaan rijden. Waar de Cooper echt een fun auto is, die je ook dagelijks kunt gebruiken, is de Clubman natuurlijk meer een, praktische auto. En daarmee is ook de onderstelafstemming die KW bedacht heeft behoorlijk anders. Hoewel de Cooper in mijn beleving zeker niet oncomfortabel is, is hij eigenlijk niet te vergelijken met hoe deze auto rijdt. Dit onderstel geeft weliswaar ook veel meer stabiliteit. Hij is alsnog veel vriendelijker bij bijvoorbeeld het rijden over drempels. Het is gewoon een heel ander soort beest. En daar is het onderstel op afgestemd. Erg prettig. De iets comfortabelere afstelling van deze variant van KW betekent overigens niet dat je er niet sportief mee kunt rijden. Kijk nou, wat een heerlijke baan hebben wij toch. Ik hoop dat jullie net zo hebben kunnen genieten van deze 2 fantastische auto's als ik. Ik word er in ieder geval intens blij van als ik ze hier zie staan. En mocht je nou deze video's gezien hebben en denken, dat wil ik ook, nou dan hoor ik graag van je.